moet leiden tot een onmiddellijke doorverwijzing voor psychiater. In deze video gaan we praten over postpartum depressie, meer dan alleen de blues. Vandaag zal Sumaya Polat ons meer vertellen over dit onderwerp. Sumaya, kan je ons meer vertellen over wat een postpartum depressie is? Ja, postpartum depressie en niet-perinatale depressie zijn eigenlijk hetzelfde. Ze hebben hetzelfde soort diagnostische criteria. Het is een combinatie van depressieve stemming, verlies van interesse, anotonie, verstoorde slaap, eetlust, verminderde concentratie hoort daarbij. En er zijn ook psychomotorische verstoringen, vermoeidheid, er zijn gevoelens van schuld of waardeloosheid en suïcidale gedachten. En die kunnen gedurende 2 weken aanwezig zijn en een verandering ten opzichte van het vorige functioneren teweeg brengen. Verder, deze symptomen moeten klinisch significante distress, dus eigenlijk verminderd functioneren, veroorzaken. En er moet ook uitgesloten worden dat er geen sprake is van een ander soort medische aandoening. Wat zijn de veel voorkomende symptomen van een postpartum depressie? Nou, postpartum depressie omvat verschillende soorten symptomen. Onder andere stemmingslabiliteit, angst, prikkelbaarheid. En iemand kan zich overweldigd voelen. En er kan sprake zijn van obsessieve zorgen. En vaak over gezondheid gaat het, over voeding, over de veiligheid van de baby. En suïcidale gedachten komen veel voor bij ongeveer 20% van de vrouwen met postpartum symptomen. Sommige vrouwen met postpartum depressie hebben ook gedachten om hun kind schade toe te brengen. Niet alle. Dit komt wel eens voor. En daarbij zijn er gedachten van intentie of verlangen om het kind schade toe te brengen. En dit moet onderscheiden worden van obsessieve symptomen, waarbij de moeder dan de gedachte heeft of een beeld heeft van schade van zichzelf of haar kind. Waardoor hier de moeder sterk van streek is en eigenlijk geen intentie heeft om er naar te handelen. Nou, zorgen over zelfbeschadiging of schade aan de baby, dat moet geëvalueerd worden. En dat moet leiden tot een onmiddellijke doorverwijzing voor psychiatrische beoordeling en zorg. Onzekerheid over of een moeder veilig voor zichzelf of haar baby kan zorgen, dat moet leiden tot een verwijzing naar een geestelijke gezondheidszorg. En dat kan ook mogelijk verschillende instanties, zoals kinderbeschermingsinstanties, kunnen betrokken worden. Wat is de typische duur van een postpartum depressie? Nou, de natuurlijke duur van postpartum depressie is variabel. Het kan verschillen. Maar in de meeste gevallen lost het binnen enkele maanden met behandeling op. 24% van de vrouwen die gediagnosticeerd zijn met postpartum depressie, daar is vaak ook nog steeds depressie aanwezig na een jaar na de behandeling. En bij sommige vrouwen komt het ook wel voor, het 13% ongeveer na 2 jaar. Nou, ongeveer 40% van de vrouwen die postpartum depressie hebben, die hebben vaak ook terugval en vertonen tijdens een volgende zwangerschap los van de depressieve, los van de zwangerschap,
Onbehandelde postpartum depressie die heeft de neiging zich herhaaldelijk voor te doen als depressieve episodes, wat leidt tot voortdurende problemen voor de moeder, kind en ook het gezin. Wat kunnen wij verstaan onder de blues? Oh ja, dat is een mooie vraag. Kort na de bevalling ervaart meer dan 50% van de vrouwen een milde en voorbijgaande syndroom van een lage stemming, low mood. Daar kan sprake zijn van huilbuien en lichte prikkelbaarheid. En dat wordt vaak ook wel de postpartum blues genoemd. Postpartum blues duurt meestal minder dan 2 weken, maar sommige gevallen kunnen aanhouden en zich ontwikkelen tot postpartum depressie. Dus er is een onderscheid tussen postpartum blues en postpartum depressie. En ernstige obsessieve preoccupaties en suicidaliteit zijn meestal niet aanwezig bij blues. Wat zijn de verschillen tussen depressie en blues? Postpartum blues kunnen worden onderscheiden van depressie door de ernst en persistentie van de klachten. Sommige moeders die hebben geen depressie, maar beschrijven een gevoel van verdriet of melancholie. In de eerste 3 tot 5 dagen na de bevalling is hier sprake van. En symptomen die kunnen vergelijkbaar zijn met die van een ernstige depressie. En omvatten meestal ook zorgen van angsten over het moederschap. Een vrouw kan ook haar fysieke gezondheid en welzijn verwaarlozen. En er kan ook sprake zijn van het vertonen van schadelijk gedrag. Zoals misbruik van middelen, zelfbeschadiging en suïcidepogingen. Wanneer dit gebeurt, kunnen verpleegkundigen, andere hulpverleners zoals verloskundigen, kunnen deze moeder bijstaan en vertellen dat ze zich niet al te veel zorgen hoeft te maken, omdat dergelijke gevoelens meestal binnen de volgende 2 weken zullen verdwijnen. Toch is het absoluut noodzakelijk om een afspraak te maken na ontslag. En indien mogelijk elke week tot de eerste maand hulpverlening te krijgen. Daarom zou het adequaat zijn om elke moeder te leren over postpartum depressiesymptomen te herkennen en haar te ondervragen naar de aanwezigheid van symptomen die kunnen worden veroorzaakt door de depressie, zowel voor als na de bevalling. En met deze acties zullen hoogstwaarschijnlijk de beste resultaten worden behaald door een vroege identificatie en behandeling van postpartum depressie in de eerste 2 weken. Wat zijn de onderscheidende patronen van depressie met andere psychologische symptomen? Depressieve stoornissen zijn vaak moeilijk te onderscheiden van angst, obsessief-compulsief en trauma-gerelateerde stoornissen in de postpartum periode en kunnen samengaan met verschillende problemen. De klinische geschiedenis moet nagaan of er symptomen zijn van overmatige zorgen, of er paniek is, obsessieve gedachten zijn, dwangmatig gedrag is, of er nog flashbacks zijn of andere symptomen van posttraumatische stressstoornis. Verder, er moet worden gevraagd naar een huidige of eerdere geschiedenis van huiselijk geweld. Dat is ook belangrijk om na te gaan, omdat dat het risico op gewelddadige episodes na de bevalling kan laten toenemen. En dat kan weer leiden tot posttraumatische stressstoornis. Sommige gebeurtenissen tijdens het werken en de bevalling kunnen hier ook tot leiden. Sumaya, bedankt voor de informatie die je ons hebt gegeven. Heel fijn om dit ook vanuit jou te horen. Ik ben alleen ook even benieuwd wat jij ons zou adviseren. Wat zou je aan de moeders adviseren?
Nou, allereerst een hele mooie vraag. Ik zou allereerst willen zeggen dat dit een hele zware periode is voor moeders. En heel vaak weten mensen ook niet wat ze moeten doen of herkennen ook niet dat er sprake is van postpartum depressie. En daarbij wil ik aangeven dat het van belang is om wel na te gaan hoe je je voelt voor en tijdens en na de bevalling en hulp te zoeken. Allereerst ja, niet schamen, schroom niet om hulp te zoeken. Dat zou ik echt willen nadrukken, want het is heel belangrijk om hulp te zoeken, zodat het eigenlijk voor de rest van het gezin ook een veilige omgeving wordt. Want als het goed gaat met de moeder, dan gaat het ook goed met het kind, met de baby en dan met het gezin. Dus het is van cruciaal belang om hulp te zoeken wanneer dat nodig is. En dat zou ik willen nadrukken.